Welkom bij het programma Gewest Friesland. Wij zitten daar in reportages die het in het programma van gewest tot gewest winnen. Dat we in de maanden met Johan van der Zee. Hij had de meeste van die programma's maken. Maar nu laten we weer eens een reportage die Johan van der Zee net maken had. Maar die gaat over Sjoerd de Vries. Ja, die is 19. 19, ja. 2003. Ja, ik ben in 2002 ben ik opgehouden. Wat ik heel duidelijk zie, een prachtig programma, ja, maar het is een hele andere manier van aanpakken. Ja. Dus doel wie al trobrutsen dat programma's hoeven net meer maken te worden door mensen die uit die provincie bij kwamen. Nee. Daar moesten gewoon verslagjouwers uit Hilversum, die moesten erheen en die moesten loetroppend interviewen. Nou ja, een oor had het maken, maar dat kerst dus ik Sjen. Nou, laten we eerst maar even naar de reportage Sjen. Die gaat over Sjoerd de Vries en het beroemde schilderij van de burgemeester, wat er het zingen hier net hing wordt. We hebben geen kans gezien om eerdere tentoonstellingen van het gewaagde portret te bewerkstelligen dan nu, 10 jaar na het overlijden van de heer Van der Meulen, mogelijk is gemaakt door het nieuwmalige bestuur van de gemeente Leeuwarden en dat van het Fries Museum. Hoe lang heeft hij nou in depot gehangen? Nou, 30 jaar. Op de kop af? Nou, op de kop af weet ik niet precies, maar zoiets wel. Echt heel erg lang in ieder geval. Blij dat u hem er nu eindelijk uit kan halen. Maar ik ben vooral blij voor Sjoerd dat hij eruit kan. En zoiets maak je toch natuurlijk om te laten zien en niet om 30 jaar in depot te doen. Dat van burgemeester Van der Molen? Ja. Ja, maar ik ken het verder net, omdat die Noors net naar het zien weer wat kloon. Hij vond ik ook liekenis, net helemaal klopje. Oh, ik weet het. Ik weet het. Ja, dat heeft opgeborgen gestaan. En dat mocht 30 jaar na zijn dood, mag dat openbaar worden gemaakt. Want er stond iets op dat schilderij wat hij niet zo mooi vond, geloof ik. Zijn gezicht was niet zo goed uitgebeeld op de een of andere manier. Ik heb er iets van gelezen, maar ik weet dat zijn dat oren? Nu... Zijn oren, ja. Ik weet er iets van. Heeft u burgemeester Van der Meulen gekend? Nee, was voor mijn tijd. Grote streek noemen ze dat hier in Leeuwarden. Ja, hij hield er wat vreemde principes op na, maar wel principieel dus. Hij trok hem niet zoveel van anderen aan. Hij had zijn mening over een aantal dingen. En dat strookte niet altijd met de algemene mening. Een rechtlijnige man, zo wat je ook bestreden. Ja. Kon u zich wel voorstellen dat hij het schilderij verkocht? Dat heeft mij niet verbaasd. Nee. Mijn manier van met mesjes te tekenen is in de kunstkritiek kerven genoemd. Kerven. Ja? Door het krimp en uitzetten van de verf krijgt die snede gescheurd en gekrast, gekerfd. Dat vond ik een goede opmerking, want zo bedoelde ik het ook. Want ik heb aan het schilderij laten zien dat het ook een mens was. Dat was waarschijnlijk wat het dwars had. Dat zat erachter volgens u? Ja. Dat moet wel. Want het gekke is, dat iedereen een vlerk vond, een Haagse hoekig kereltje. Is erbij, dat schilderij doet niet onelegant aan. En vriendelijk. Ook nog. Dat zo in stomme tegenspraak met gedoe eromheen. Kan niet. Maar ja, dat moest mij wel gebeuren in mijn eigen vrije Friesland. Misschien is daar wel... ja, dan wil ik het echte verzet wel bij verklaren. Ja? Dat mij is overkomen in mijn eigen vrije Friesland.
eigenlijk moet de hele bevolking van Leeuwarden moet weten dat dit gebeurd is. En eigenlijk moet de hele stad volhangen als eer aan Sjoerd de Vries. Met allemaal foto's van Van der Meulen. Van dit schilderij. En waarom vindt u dat zo belangrijk? Omdat dus er eindelijk recht gedaan is aan wat eigenlijk onrecht was. Soms ging het een tijdje goed, maar ja, dan hoefde er maar dit te gebeuren en dan speelde het gewoon weer. Ja, en dan boos en emotioneel en ja, er is hem echt onrecht aan gedaan. En zo voelt hij dat ook en dat is natuurlijk ook zo. Ja. En ja, dat heeft die man zijn leven getekend. Maar hoe zat het nou met die oren? Hij was beroemd om zijn grote oren. Ja. Flaporen? Ja. Ja, die had hij. En dat fascineerde u? Maar hij had zelfs niet door dat ze hem goed stonden. Dus de mensen vonden niks bijzonders. Ja, maar hij had grote oren. Maar wie niet? Ja, heel veel mensen met grote oren zijn er wel niet. Maar hij had er dus iets mee. En, hij had er een probleem mee? Ja, maar hij deed zijn haar er ook niet over, want het was op zijn korst. Op een gegeven moment was het schilderij af. En toen kwam Van der Meulen terug van vakantie. Ziet die schilderijen, fietst naar huis en schrijft een briefje aan de gemeente dat hij ze verbouwt. Als ik ze niet zou verbeteren naar zijn genoegen. Ja? En dat deed hij op grond van artikel 20 van de auteurswet. Maar hoe reageerde u eerst, in eerste instantie? Ja, lacherig, daarom, dat hij het verbouwt. Ja? Hij had niks te verbieden. Nee, en dat is mijn echte, eerlijkste overtuiging die ik na 30 jaar nu zo voor jullie neerleg. Die man had helemaal niks te verbieden, ja? U maakte een kunstwerk. Ja, wat duidelijk omschreven de vrije schilderkunst zou zijn. Omdat die commissie waar ik waar ik mij over te verantwoorden had, serieus door mij werden genomen. Dus ik wou iets maken wat ze u tegen zeiden. Die commissie, niet die burgemeester. Wat kan mij de opvattingen van een burgemeester nog Toch heeft hij meer dan 30 jaar tegen weten te houden. Ja. In de kluister mee. Ja, want, dat moet u toch ontzettend gestoken hebben? Ja, dat steekt dermate dat ik nu na 30 jaar in deze toestand dit oude verhaal sta te herhalen. Zo'n steek was dat. Zie, lopend door mijn Friesland, zal ik maar zeggen, want de mensen kennen mij alleen maar lopen, was ik van jong zo aan Sjoerd de Vries, die toch niet een onbekende kunstschilder was, toen al niet, ja. En altijd kwam dat verhaal eraan, ja. De gemoedelijkheid onder de arbeiders, dat komt wel aan, ja, want die vonden dat ik hem knap te pakken had gehad, want die vent had zichzelf te kijk gezet, weet je wel. Je kun je niet met auteursrecht aankomen. Maar, laten we zeggen, ik acht iedereen in Friesland met een bestuursdiploma verantwoordelijk voor dit voortslepende, niet tot aan het licht gekomen zaak, snap je? Want het is wel tot grote proporties gestegen in de afgelopen... Ja, en buiten proporties. Ja? De vraag is of destijds het goede artikel is toegepast en of artistieke vrijheid het niet heeft moeten afleggen tegen de gebundelde macht van de toenmalige magistraten. Hoe dit ook zij op zijn Fries gezegd, beter lest als net. De gemeente gaf de burgemeester gelijk dat hij het recht moest hebben om dat te kunnen verbieden. En wat vond u van die houding van de gemeente? Ja, hoe moet je dat dus zeggen? Ja, een bom waard, zou ik maar zeggen. Een autobom daarheen. Op zijn graf gezegd, ja. Want dat was een zware belediging voor u? Ja. Ja. En dat is tot op de dag van vandaag zo gebleven? Ja. U heeft het nooit uitgepraat met iemand? Nee, niemand. Nog aan de media wilden dit verhaal aanhoren. Niks, niemand. Ja? Ik ben in de tijd met die vonnissen in de hand bij de hoofdredacteur van de Leeuwarden Krant eruit geschopt. Evenhuis heette die. En die had een dienstdoende journalist, mijn vriend Zeker Doelen, ik zeg nadrukkelijk mijn vriend Zeker Doelen, verboden hierover te schrijven, want juridische zaken waren geen kunstzaken.
9, 8, 7, 6, 5, 4. Heeft u ooit met burgemeester Van der Meulen persoonlijk over dit conflict gepraat? Nee, tuurlijk. Dat was uitgesloten. Nooit geprobeerd ook? Nee. Dat u dacht, kom, ik zoek hem eens op? Nee. U was toch een groot bewonderaar van hem ook? Zie, ja. Ja, maar dat zou doelloos geweest zijn. Want maar hij vond het echt kende helemaal niks. mij ook niet meer. Nee, hij herkende u niet meer op straat? Nee, het is een keer gebeurd dat ik stond toevallig wandelend door Leeuwarden. Ja, zo buurt. Ineens stond ik voor zijn renteniersvillaatje. En daar zat hij in de hurken te snoeien. Meester Van der Meulen, keek op. Kent u mij nog? Hij zag me aan. Nee, zei hij. Maar ik ben niet goed in gezichten. Dat is historisch, ja. Niet goed in gezichten? Ja. En wat mij uit die ontmoeting dus echt bijbleef, het visioen wat hij toen in zijn gezicht naar mij toonde, het portret was. Ja. Hij was het portret dat u gemaakt had? Ja. 3, 2, 1, Dat schilderij kan ongelooflijk goed voor zichzelf opkomen. Die 3 schilderijen. Ja, die zullen daar hangen en die zullen zeggen, alles wat die schilder daarover zegt is juist. En daar laat ik het bij. Dat is het wezen van die schilderij. Ik zal er nog aan toevoegen, ja. Die schilderijen totaal geen uitstraling bezitten die in verhouding staat met het gedonder daarover. Dat wil ik heel duidelijk zeggen. In mijn artistieke opvattingen is geen plaats voor dergelijke kluchten. Ja. Ja, dus de hi-hi en ha-ha lachen van allebei de kanten, ja. Dat is ondraaglijk geweest, ja. Want Jan de Pet zei, daar heb je mooi bekendheid mee gekregen, ja. En die ambtenaren zeiden, je verzet je tegen het recht, ja. De rechter heeft gesproken, daarmee uit. En daarmee was de zaak af? Voor hun is de zaak daarmee af. De rechter heeft gesproken. Maar de rechter heeft gelogen. Waarvan akte? Ja, die meneer Van der Meulen, ik heb hem niet gekend, maar nou ja, schouders ophalen. En het heeft Sjoerd ontzettend veel pijn gedaan en dat vind ik het ergste. Dat is uiteindelijk het ergste. Geen overdreven woorden? Nee, vind ik niet. En ook geen overdreven rode neus, dat werd ook gezegd. Nou, dat valt erg mee, vind ik. Mooi portret, prachtig portret. En ik ben wel een beetje ontroerd, ja. Ja. Toch wel? Ja, toch wel. Ja. Van lang niet gezien. Applausje voor Sjoerd. Burgemeester Arend van der Meulen. Hij was te plak hong in deze reportage. Wat je zegt is dat als je deze reportage maken hier is meer dingen bekend verondersteld. Want wij wisten al jaren dat Sjoerd de Vries ruzie hier. Ja. Dus zij staan er wat meer mee afstand naar de scène. Ja. Dat op een of andere wijze werkt dat ik wel weer. Dat werkt het ook. Ja, zeker. Ja. Hey, maar de opzet van Gewest tot Gewest weer toch wat dichter bij de mensen des het programma hoe makkelijk te staan. Ja. En dat weer dit in dit geval net. Nee. Maar hartstikke les van Han, dat is eigenlijk te dicht bij deze mensen stiers, te lang. Dat het te lang wordt. Ja. Dus dat, en dat zoals dan in een reportage ik wel weer waarom natuurlijk. Ja. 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 Dus dat is trouwens Arend van der Meulen, maar net mij weer J.H. van der Meulen. J.H. van der Meulen, ja. Nee, dat klopt. Ja. Arend van der Meulen weer dat weer een journalist, ja. Zo komen de oude man helemaal in de war. Waarom? Dan gaan we naar een oorverhaal uit de jaren 60.
en daar hast al een keer wat over verteld, maar dit is een deputaire die vertelt wat over de eilandjes in de Hegemermar. Ja. Hij hem toen ik eens een keer een reportage maken die hij hem maar net uitstuurt, want wie de camera... Nee, dat wel deze reportage. Dat wie deze reportage, ja. Wij, dat hebben we op één dag filmen, dat er echt in Holvert het restaurant over de pier vervierd was. En toen weer de ezel. En zo'n filmcamera kan net zo goed over ezel. Dus wij kwamen op het provinciehuis en die camera besloeg hield niet. En er zitten dus 2 deputaires van Krevelen en Renkema. En dan zei de cameraman, ik zie ze niet meer. Want dan besloeg die hele boel. Dus langs deze reportage is Renkema een beetje vaag zien. En dan praten we wel en juist boordjes waren. Want dan weer de man net meer te zien. Nou, toen kregen de cameraman en de loodsman en de bejochter ruzie. In het bijzijn van de beide deputeren. En toen brandden ze echt nog, maar een lamp, iets het in de vlier onschijnen litten, een god in het juiste tapijt van de provincie. En toen heb ik op een bepaald moment gezegd, nou heer, ik geloof dat het maar beter is dat we hier mee ophouden. Maar wat we oorheen, daar hebben we die reportage maar maken. En dan komt dit eruit. En zodoende is het plan opgekomen van waterstaatszijde dat men heeft geredeneerd, kunnen wij 2 dingen doen. Kunnen we op een goedkope manier baggeren, grond ontlenen en die grond over zo kort mogelijke afstand vervoeren. Dat betekent dus, als je eilandjes maakt, dan heb je de grond zo dicht mogelijk bij de hand en dan kun je het op de goedkoopste manier klaarmaken. De eerste reactie is, waarom zou je dit prachtige grote meer gaan veranderen? Niet uit een dor conservatisme, maar juist vanuit de functie die het heeft. En wij hebben hier in Friesland alle mogelijke meren, kleintjes en grote. Dit is een van de 2 grootste. En aangezien er vele kleintjes zijn, is er helemaal geen aanleiding om deze te gaan verknippen of te verkleinen of luwtes te geven. Met zwaar weer kan men elders zeilen en de grote charme van dit meer is juist zijn ongerepte wijdheid en geweldigheid. En dat willen wij in eerste instantie graag behouden. Niet alleen als doel in zichzelf, maar ook omdat dat mede een geweldige functie heeft in de recreatie, dat men daar op afkomt. Het is ons in onze actie langzamerhand gebleken, van het een kom je op het ander, dat bijvoorbeeld het waterschap Heeg belangstelling zou hebben om bij Heeg, daar ongeveer 2 kilometer van het dorp af, van het bestaande recreatieterreintje richting Gaastmeer, daar een flinke hoeveelheid zand voor de wal te krijgen, aangezien de dijken daar in verval zijn. Het is ons gebleken dat aan de overkant het waterschap, ik weet niet hoe het hier heet, maar daarbij in Dik, zelf de belangstellingen zou kunnen hebben. Het is mij gebleken dat recreatief Gaastmeer nog zit te springen om grond, en graag natuurlijk goedkope grond. Want de hele recreatie is seizoenwerk. Over 5 jaar is de weg door de Zuiderzee klaar en komt vanuit het westen hier elk weekend, de hele zomer, voorzomer, nazomer, komen hier massa's mensen op af. En dan zullen we een paar grote centra moeten hebben in Friesland, of we dat prettig vinden of niet, maar dat moet. Dat is de functie van dit watersportgebied. En dan kunnen we niet met allemaal kleine nederzettingjes werken, want dan is het eind wat men niet wil. En terecht dat overal wat gaat ontstaan. Men moet op een paar plaatsen nederzettingen hebben waar 5.000 tot 10.000 mensen op 1 kluit zitten. En dat moet aan de grote meren en niet aan de kleintjes natuurlijk, want dan kan men van het ene schip op het andere wandelen. De markriete ziet hier wel iets in. En ze heeft daarbij overwogen in de eerste plaats de toename van de recreatievaart. En punt 2, de toegankelijkheid speciaal van de kleinere vaartuigen voor op deze meren. En in dat kader zag de markriete voor de recreatieve ontwikkeling van dit gebied hier terdege wel een belang bij. Daarnaast komt dan nog de mogelijkheid, als men lichtplaatsen creëert op deze eilanden, dat er vluchtmogelijkheden zijn voor de vaartuigen die deze eilanden of die deze meren opgaan. Ja, u zegt dus dat het minder gevaarlijk zou worden. Nu wordt er ook wel gezegd dat juist door het aanleggen van de eilanden in de gaten vooral die dan ontstaan stroomversnellingen zouden optreden. Wat denkt u daarvan? Van deskundige zijde wordt ons beweerd dat zowel in de theorie als uit de praktijk gebleken is dat het niet juist is. Daar ben ik het niet mee eens. In elk geval is deze zaak dusdanig in discussie
dat ik het griezelig zou vinden als ik daar een bestuurlijke beslissing over moest nemen, om die beslissing te nemen, het zij op het ene advies, het zij op het andere. Daar staan meningen van Waterstaat, die ik 100% wil honoreren, vanzelfsprekend, staan tegenover lokaal deskundige meningen, Hart Piersma van de Jeugdherberg in Heeg. En ik ben er nog niet helemaal van overtuigd. Ik vind vooral het gevaarlijke dat gesuggereerd wordt aan de middelmatige tot slechte zeiler. De goede die redt zich altijd wel. Maar dat eventueel het gevaar kleiner wordt. En dat hij met te ruw weer meer op zou gaan in die mening. En dat hij zodra hij achter een van die eilanden vandaan komt, precies hetzelfde weer op zijn hals krijgt. In de mening dat het rustiger is geworden. En dat vind ik een foute suggestie, een gevaarlijke suggestie, die je aan de niet ter plaatse kundige en niet kundige zeiler voorschotelt. De plaats van de eilanden die staat min of meer vast, maar stel nu dat ze wel zouden komen, die eilanden, dat er geen ontkomen meer aan is. Bent u dan gelukkig met deze 3 plaatsen? Ik vind die Cruspol erbij, dat laat me zo koud als een steen, dat vind ik gewoon een positief gegeven. Dat is dus deze hier. Ja. En de Langehoekspolen, dit heet dus de Lange Hoek en daarom heet dat ding Langehoekspolen. Voor de mensen die hier niet thuis zijn in Polen is dus zo'n eilandje. Ben ik persoonlijk niet zo gelukkig mee. Maar daar lopen nou weer meningen van Waterstaat en van bijvoorbeeld van Piersma uit Heeg tegen elkaar in. Ik beweer met Piersma dat je hier een gekke toestand krijgt. Terwijl men bedoelt hier de uitvaart van Gaastmeer, Warkum, zo naar Heeg en dan verder voor de wind veilig te maken. Dit is de rotste hoek van het meer. Creëert men hier een nauwe doorgang die mij gevaarlijk toeschijnt. Ik zou dus liever willen meegaan met Piersma's idee om het eiland niet met een brede kant tegen de wind in te leggen, maar juist als een sigaarstroomlijn hier. En dan heeft men het voordeel als men van Heeg oplaveert. Hier komt men onder de luwte uit en dan pikt men in één slag. Kan men hier achter komen, heeft men het schip vol water, wat je altijd hebt met die golfslag en te scheef gaan. Dan heb je hier halfweg de Cruspole weer een mogelijkheid om weg te komen. En zoals dit eiland ligt, ligt het in de gezichtslijn ook veel meer mee dan dit ding waar je in op kijkt, als het ware. Nou, dit koel wel. Dit koelt dat wel? Ja, het koel wel. Ja. Renken maar weer wat haast net in beeld. Maar dat hoed ik net. Nou, weer een hele aardige man. Dus, heel aardige man, ja. En het weer van Krevel en ik. En het ging over een plan wat in Friesland natuurlijk een heel soort in beweging bracht. Dat je in een mar, huwelijk, een prachtige mar die in, daar voel je in één keer eilandjes. Daar had er nooit weer wat over maken, want er is een soort commotie. Ja, nee. Ik had er, dit voorval, had hij er wat een raar gevoel over. Nou, dan zijn we het na week even in het programma Gewest Friesland dan eerder weer. En dan zijn we het even over die reportage in Halden.